Maar u zegt een hoop troep is opgeruimd. Ja. Namelijk in de landen die al onder een soort van programma hebben gehad of die bank hebben gered. Ja. Maar hoe komt een Willem Buiten, toch niet de eerste de beste, dan aan een bedrag van tussen de 1.000 en 3.000 miljard? Want dat is zijn voorspelling. Ja, ik weet het niet. Het is ook een beetje een slag ernaar, denk ik. Er is niemand die alle banken zo diepgravend heeft doorgelicht. Er zijn eerder twee keer een stresstest geweest, maar niet op basis van een hele diepgravende asset quality review. Een asset quality review, dan gaan er dus echt deskundigen de bank binnen en die gaan echt de boeken openleggen. Ja. En die gaan kijken, wat is het eigenlijk voor lening? Wat zit er in die portefeuille? Hoeveel problemen zitten er in jouw MKB-leningenportefeuille of in Nederland niet eerder in de hypotheken. Nee, dat is op deze manier niet eerder gebeurd. Gaan allemaal krijgen ze een stresstest. Een stresstest wil zeggen dat er gewoon op basis van fictieve scenario's wordt gekeken, overleeft de bank het ook nog als het vastgoedmarkt instort? Overleeft de bank het ook nog als de huizenprijzen met nog eens een kwart of 50% dalen? En dan wordt gekeken waar de problemen zitten. Dat kan dus ook verschillen per bank of per land. De centrale bank zeggen, dat betekent dat u nog extra kapitaal moet binnenhalen. U heeft een grotere buffer nodig, want u bent zo afhankelijk van onroerend goed of commercieel vastgoed, dat onder die omstandigheden dat commercieel vastgoed in elkaar stort, redt u het niet. Dus u moet een grotere buffer aanleggen. Maar dat is helder. Overigens valt mij altijd op dat in de Nederlandse discussie over de bankenunie altijd wordt gepraat over de problemen in banken in het buitenland. Als je vanuit het buitenland naar Nederland kijkt, denk waar zitten onze problemen dan? Nou, die hebben we gehad. Ja, maar in de toekomst? Nou, ik mag hopen dat wij de grote problemen echt op orde hebben. Dat vraag ik ook regelmatig aan de Nederlandse bank en die verzekert mij daar ook van. Maar mijn punt is, wij hebben allemaal de neiging om vanuit ons eigen lidstaat te kijken naar de anderen en te zeggen, de problemen zullen wel bij de anderen zitten. Wij hebben ook enorme problemen in onze banken gehad. Het is al helemaal geen probleem van Noord-Zuid. Het is ook geen probleem van alleen maar de spaarkassen. Problemen in de financiële sector hebben van groot tot klein, van noord tot zuid gezeten. Maar bij de bankenunie hebben we wel een heel goed verhaal waarom het wel Europees moet. In heel veel landen heeft gewoon het contact tussen de toezichthouder en de eigen bankensector was te dichtbij. Niet afstandelijk genoeg, niet zakelijk genoeg. Alleen al daarom zou ik ervoor zijn om deze grote banken onder Europees toezicht te plaatsen. Iets meer afstand. Laat dat toezicht maar uit Frankfurt komen op de Nederlandse banken. Want dat is ook een probleem geweest in de link tussen DNB en bijvoorbeeld de grote Nederlandse banken. De Nederlandse financiële sector is groot, maar vervolgens ook heel klein. Want hij wordt gevormd door vooral de grote drie. Sommigen zullen zeggen de grote vier banken. En dat contact was in het verleden met de Nederlandse bank niet altijd even afstandelijk. En dat is wel nodig. Een toezichthouder moet ook de gezonde afstand houden. Er zijn meer tekenen van pessimisme. We hebben natuurlijk afgelopen week heel veel optimistische geluiden gehoord van CPB. Er zijn ook mensen die nieuwe waarschuwingen uiten. Er zijn economen die zeggen, er is een gevaar van deflatie in Europa. Namelijk hele lage, langdurige economische groei, dalende prijzen. En mensen waarschuwen voor Nederland, ons wacht een Japans scenario. Ja, het aantal onheilsprofeten is inderdaad de laatste jaren ongelooflijk groot. En dus ik lees nog dagelijks dat de euro gaat verdwijnen, het eurogebied gaat instorten. Het deflatiespook is nu het nieuwste. U zegt het is een spook, die waarschuwing voor deflatie. Ja, want ik zie op dit moment de inflatie alweer stijgen in heel veel landen. Dus we hebben een aantal maanden gezien dat het hard achteruit ging. De laatste cijfers gaan weer iets omhoog. Dus ik geloof niet dat het risico heel groot is. We zitten pas net onder de 2%. 2% is een beetje de target 2% van de inflatie, ECB. Ja. Maar mensen zeggen, we hebben afgelopen jaar een prijsverhoging meegemaakt door de verhoging van de BTW. Als die er niet was geweest, waren de cijfers van prijsdaling, dus de deflatie, was veel sterker geweest. Nee, hadden we geen deflatie gehad. Hadden we nog steeds inflatie gehad. Maar in Nederland, door die BTW-verhoging, was die wel lager geweest. Die BTW-verhoging loopt er nu uit. We hebben nog steeds inflatie. Alleen we zitten nu wel inmiddels onder de 2%, waar we door die btw-verhoging er tijdelijk boven zaten. Ja, want die 2%, dat is zeg maar het inflatiecijfer wat de ECB moet handhaven. Er zijn economen die zeggen, als je nou wat meer inflatie hebt, dus de prijzen stijgen, dan worden ook schulden goedkoper. Want dat is het cruciale probleem hier. Bij deflatie worden die schulden onbetaalbaar. Zou de ECB niet een strenger, een hoger percentage voor die inflatie moeten handhaven?
Ik ben er zeer voor dat we in het economisch herstel niet weer de fouten maken uit het verleden. En de fout uit het verleden is dat we door snelle oplossingen, door snel en goedkoop geld, door inflatie, waardoor de schulden, de waarde van de schulden afnemen. Dat zijn allemaal makkelijke, snelle wegen op weg naar nieuwe groei. Ik ben er zeer voor dat we nu een keer proberen een duurzaam groeipad te bereiken. Dat zal wel een stuk sterker moeten zijn dan het nu is, uiteraard. Ook voor Europa gemiddeld. Maar dat kan door een aantal herstructureringen in die economieën. Door meer te investeren in heel Europa in innovatie en in onderwijs. Door de structuur van de arbeidsmarkten te verbeteren. Dus de echte onderliggende oorzaken waarom de groei in Europa laag is, door die aan te pakken. Waar ik zeer huiverig voor ben, is pleidooien voor ruimhartig monetair beleid. Pompen maar geld zoals in. Zoals Amerika doet, hè? Zoals Amerika doet. En kijk eens hoeveel problemen men heeft om daar nu weer van af te komen. Het is natuurlijk niet evenwichtig. Het is niet gezond om zo die geldmachine maar te laten draaien om maar de economie wat zuurstof te geven. Die economie moet zuurstof krijgen door zelf waar nodig af te slanken, te herstructureren en sterker te worden. En uw conclusie is, de economie is de bocht om, het herstel is ingezet en u ziet de toekomst rooskleurig tegemoet. Ja, mijn grote waarschuwing zou zijn het kiezen voor allerlei makkelijke routes. Dus het, dezelfde discussie, moeten sommige landen zijn die niet beter als ze zonder de euro verder gaan? Ja, dat is heel eventjes beter. Hoewel ze waarschijnlijk in grote chaos terechtkomen en het vertrouwen van de financiële markten weg is. Daarna kunnen ze hun munteenheid fors lager waarderen en zal de export iets aantrekken. Maar als deze landen die nu nog een zwakkere economie hebben niet iets fundamenteels doen aan hoe hun economie is ingericht en hoe overheden daar werken, zullen het nooit sterkere economieën worden. Dus laten we nu deze keer één les trekken, dat we echt de oorzaken een keer aanpakken. Ook in Nederland, met de hervormingen die wij nu in Nederland doen, de oorzaken van de lage groei aanpakken. In plaats van makkelijke buitenommetjes de geldkraan weer aanzetten. Want de volgende zeepbel is zo gevormd.